op school hier krijg je bedroevend weinig over ehm, Suriname en de geschiedenis. En bijna niet. Bijna en niet. En als het er is, durf ik te zeggen, als het er is, dan klopt het niet. Welkom terug bij The Culture. We hebben natuurlijk hiernaast Patricia, nu ook bruggenbouwer, artiest, maar natuurlijk eerst Surinamer en mens. Kwasi Vrede. Kwasi, hoe is het? Ja, rustig aan, man. Ja? Ja, Leuk dat je er kon zijn, man. Ja, sowieso. Ja, man. Hoe is het met het leven? Hoe staat het met alles? Leven gaat. Je moet er het beste van maken, toch? Tuurlijk. Elke dag dat je opstaat, gezond bent. Wat is het beste? Dan, volgens mij heb ik het beste nog niet meegemaakt. Maar We gaan het meemaken. Dat. ja, we gaan. Ja, dus iedereen heeft wat dromen, denk ik. En goals voor jezelf die je hebt gezet. Ja. En elke keer dat je een stap dichterbij komt, dan betekent het dat je er het beste van maakt. Ja. Elke dag. Ja. Weet je. Ons stappen blijven maken. Stappen blijven maken, ja, dat is het. Zeker. Ja. En je kende je Patricia al? Patricia Kildar? De naam ken ik, maar de persoon heb ik... zie ik nu pas, de link. Patricia is een van de medeoprichters van het Culturo, mediaplatform. En niet onbelangrijk, een van de eerste zwarte leeuwin, oranje leeuwin, dus speelster van het Nederlands elftal. Oké, ja, zie je. Ja. Dus we hebben met elkaar genoeg bruggenbouwers hier aan tafel om een mooi gesprek te kunnen gaan voeren voor de culture, voor de mensen thuis. Sowieso. Dus mensen thuis, ik ga Kwasi even een aantal vragen stellen en Patricia ook, waarin we gewoon meer de diepte in kunnen gaan. Kwasi heeft in Suriname heel lang gewoond, die kent Suriname heel goed, maar die kent Nederland inmiddels ook heel goed. Dus het is maar waarin we elkaar kunnen gaan vinden om de vragen juist te kunnen beantwoorden voor de mensen thuis. Zodat jullie er ook meer informatie aan overhouden. Ja. In ieder geval gaan we ons best doen. Eerste vraag is, wat is het meest onderschatte obstakel in jouw carrière geweest tot nu toe? Obstakel. Ja, onderschatte obstakel. Onderschat. Ik denk het constant aanwezig zijn. Mensen zijn willen entertained worden. Ja. In ieder geval. En als je denkt voor als artiest, weet je, je nummers worden gedraaid en je bent er al. En dan ben je er nog niet. Mensen willen constant weten wat je doet, je vrije tijd, wat je volgende move gaat zijn. Als je andere ideeën hebt. Grootste indruk op je privacy dus ook. Maar ja, die deal. Ik had al gauw door dat je in principe niet echt privacy meer hebt. Je bent... je bent eigendom van eigendom van ja. Dus ja, daar moet je vrede mee sluiten. En in principe kan je het ook goed gebruiken hoor. Om te helpen. In ieder geval. Waar nodig is. Ja. Maar voor mij was dat het. En dat ik alles zelf deed. Ik had niemand die in principe geen team of zo dat overnam. Nee, geen team, geen persoon die dus dan de media of weet je, afspraken, een soort van personal assistant management-achtig. Ze moeten het zelf doen. Dus je moest het zelf doen. Ja, het karakter wel. Ja. Maar het is niet minder zwaar. Nee. Het is, weet je, er komen verzoeken van overal. En er is geen tijd aan verbonden vaak. Als ik een klein voorbeeld mag geven, dat mensen mij dan vanuit Nederland belden om een verrassing te regelen voor iemand in Suriname. En dat gewoon om 3 uur in de nacht gebeurde. Ja, maar dan was het hier al, weet je. Maar dan, dus dat soort dingetjes en ook gewoon informatie. En je kan de mensen niet kwalijk nemen. Want je contactgegevens zijn er. En artiest zijn is ook topsport. je leent je ervoor, hè. 1 keer en die ene mattie zegt aan die andere van, ik kan bellen, maar weet je, het wordt geregeld. En dat soort
dingen. Dus dat is wat ik heb onderschat. En, ja. Patricia, wat is het meest onderschatte obstakel geweest in je carrière tot nu toe? Ja, terwijl hij de vraag aan het beantwoorden was, was ik hard aan het denken, zag je. Wat zal het zijn? Kijk, op topsportgebied is het inderdaad het altijd de verwachting dat je moet pieken. Presteren gewoon. Presteren. En iedereen raakt een keer uit vorm. En dat is wel iets wat meest onderschat wordt. En als topsporter, ja, je moet altijd maar performen, want dat is ook de verwachting, hè? Ja. Dat je dat ook van het publiek, hè? Dat van jou verwacht wordt. Trainer, coach, iedereen verwacht dat. En dat kan niet altijd. En als dat dan niet gebeurt, dan is dat inderdaad ook voor jezelf met name een worsteling. Omdat je dan op een of andere manier toch eruit moet zien te komen. En je weet niet hoe lang het duurt. Dus dat wordt voor jezelf, is dat een meest grote onderschatting. En als ik het moet hebben op mediagebied, is het ook eigenlijk ook weer een vorm dat men ook verwacht dat je altijd topproducties maakt. En daar ben je ook afhankelijk van anderen om dat ook tot stand te brengen en het te realiseren. En wat voor werk daar allemaal bij komt, dat is echt een gigantisch veel werk hoor. onderschatting. Content blijven maken, blijven presteren, nummers blijven maken, blijven presteren. Ja. Zou je een moment kunnen opnoemen waarvan je dacht, dit systeem is niet voor mij gebouwd? Nee, niet echt, omdat je het ook graag doet. Weet je doet het graag. En dan ga je ook alles ervoor doen om dat dan wel tot stand te brengen. En een productie dan, daar praat ik dan over, om dat dan te bewerkstelligen. Maar loop je dan niet voorbij jezelf? Ja, soms wel. Maar dan moet je inderdaad weer pas op de plaats maken. En dan is het weer stagnatie en dan doet het ook weer wat Je langer. moet jezelf heel goed kennen. Ja, maar dat is ook inderdaad het hele moeilijke ervan. Maar je bent, kijk, ik ben ook een winnaar. Dus je wil ook iets, moet het dan iets langer duren. Waar je niet blij mee bent. Maar dan doe je er maar iets langer over. Maar einddoel moet wel het resultaat zijn wat je beoogt. En soms lukt dat niet altijd. Nee, inderdaad, soms laat het op zich wachten. Of moet je zelf er doorheen prikken. Ja. Kwasi, Sowieso. heb jij ooit een moment gehad waarvan je dacht van, hey, dit is niet voor mij, dit systeem is niet voor mij gebouwd? Weet je, je bent vaak is het een droom, hè, waarmee je bezig bent uiteindelijk. En ik heb zoveel uitdagingen gehad, on the road to. Vooral bij mij was het van, muzikanten, je gaat er niet van leven, weet je. Pokémon en Make Money en dat soort dingen. Hoe ga je een goed bestand. Dus voor mij was het van toen al een uitdaging. En het was elke keer mezelf bewijzen van, oké, en nu ga ik. Waarom jij wel? Waarom ga jij het wel halen? Ja, waarom ik het wel ga halen. En wat vaak zwaar is, in mijn geval dan, is dat mensen om je heen echt ook zoiets hebben van, nou, het gaat niet lukken hoor. Weet je, en voor mij was het echt elke keer mezelf, weet je, de moed inspreken van, ik ga mezelf bewijzen. Na een periode was het niet eens dat ik mensen wou, maar mezelf. Van, ik ga daar naartoe en ik doe het voor mij en mezelf. En dat heeft mij eigenlijk, denk ik, die kracht gegeven om door te gaan. Maar had je een moment waarop je zei van, ik had het even niet meer? Dat is later gekomen. Toen ik al in die molen niet on the way. Dat is, later heb ik wel momenten gehad dat ik dacht van oké. En on the way was het puur adrenaline. We gaan. Weet je, niets kan me stoppen en niets. Maar er komt een punt waar je ook misschien dacht er meer uit te halen, waar je denkt van ik ga toch, ik maak een pas op de plaats, zoals ze zeggen, van even regroup, kijken van, is het echt wat ik voor de rest van mijn leven wil doen? En dan kom je tot de ontdekking vaak, want dat is het, rustmomenten, kom je tot de ontdekking dat je eigenlijk veel meer kan om eigenlijk te ondersteunen waarmee je bezig bent. Je leert jezelf ook kennen gaandeweg natuurlijk. Je kan veel meer. Ontdekken. Ja. Want in principe, de weg die wij bewandeld hebben als
artiesten in Suriname is dat je eigenlijk alles zelf doet. Je bent marketing, je bent weet je, Manager. je bent manager, je bent alles. Dus op een gegeven moment, als je het goed gaat nakijken, kan je eigenlijk ook gewoon een product op de markt brengen. Zeker. Jij bent het product, toch? Begrijp je? Ja. En dan, ja, want je hebt je al bewezen dat het is gelukt met één sector. Dus ja, er was wel een punt, maar ik ben ook daarover gestapt. Overeen gegroeid. Ja. Wat is een harde misvatting die Nederland heeft over Surinaamse makers en andersom? Ik denk misvatting komt door gebrek aan kennis. Zeker. Hun. Ja. Het is niet andersom, omdat wij Suriname is Nederlands. We leren Nederlands op school. Alles gaat in het Nederlands. Mhm. We houden zelfs Nederlandse standaarden op na. Zeker. Het wordt steeds minder, maar weet je, dat was... Ze zijn er wat. Ja, dat was echt, weet je, mijn vader is Nederlands, dus ik denk dat gebrek aan kennis, en dat heb ik ook geleerd al heel gauw hier, dat er een heel groot gat is. We kennen elkaar niet. Nee. Hm. En Hoe komt dat eigenlijk? ik denk dat het komt door dat het bewust uit het curriculum is gelaten. Gewoon uit het kolonialistische nog. Ja, een sterke band tussen twee volken, dat maakt het alleen maar moeilijker voor ja, Zeker. de regering, want dan komen we voor elkaar op. Mhm. Blindelings. Maar als je niet weet hoe de andere persoon in elkaar zit, en vaak dat de persoon Nederlandser is dan jijzelf, want dat is wat ik echt heb opgemerkt, hè, dat er Surinamers in Suriname zijn die heel veel weten over Nederland en heel veel hoog houden. Want dit is Nederlands en je kan ze het niet kwalijk nemen, maar dat was hun wereld. Klopt. Weet je, dat is hun wereld en ze kijken ernaar op. Maar omgekeerd is dat niet. Op school hier krijg je bedroevend weinig over Suriname en de geschiedenis. En bijna niet. Bijna en niet. En als het er is, durf ik te zeggen, als het er is, dan klopt het niet. En daar heb ik mijn kinderen heb ik daarvoor moeten behoeden. En ze altijd Ligt die taak bij ons? moeten uitleggen van, als jij die goede beoordeling wil hebben, dan moet je even met het leugentje leven. Maar jij weet hoe het in elkaar zit. En jij kan anderen uitleggen hoe het echt in elkaar zit. Omdat ze er tegenaan liepen. En heel boos, omdat zij dus gewoon langer dan eerste levensjaren, 7, 9, in Suriname hebben. Ze kennen die Surinaamse geschiedenis en hoe het daar verteld wordt. Grappig nog, vaak gesubsidieerd door Nederland. Ja. Dus dan is het daar een andere waarheid en hier een andere waarheid. En dat is voor hun heel verwarrend geweest. Hoe kunnen wij als ouders hierop inspelen? Want jij hebt het natuurlijk al meegemaakt. Ja, het is, we gaan moeten pushen. Maar dit is niet iets van, denk ik, ouders alleen. Het is hoe wij als Surinamers neergezet willen worden. Onze geschiedenis ook. Ja. Dus het is... Dat is onze Het verantwoordelijkheid. gaat dieper. Ja, denk ik wel. Vind ik wel. En tot nu toe zijn alle pogingen die ik heb gedaan om op de school van mijn kinderen, waar ze dan op zaten, er niet gelukt is. Omdat er op een gegeven moment, je wordt een beetje aan het lijntje gehouden. Mhm. Er wordt alles voor alles beloofd en op een gegeven moment is er geen ruimte voor dit jaar met het curriculum om je... wat ik had afgesproken toen is van, we hebben dan een Surinaamse week. Er zijn genoeg organisaties hier. Anderen komen drums geven. Mhm. Ik kook wat. Iemand komt uitleggen hoe... Bewustwording eigenlijk. Ja, gewoon omdat ik merk dat heel veel kinderen en ook gewoon volwassene docenten, wat ik hou ervan om het te zeggen, jullie weten niet, vaak weten jullie niet, waarom wij hier zijn. Juist. Maar het is wel gewoon echt zo. Patricia, wat is een harde misvatting die Nederlanders hebben over Surinaamse makers en andersom? Ik denk, Gaat ook de andere kant op. ja, ik denk onderschatting. Het begint gewoon bij onderschatting. Kunnen.
het kunnen. En dat heeft te maken met eigenlijk de witte superioriteitsgevoel. Vaak... Zit dat er nog in eh, bij ons? Vanuit de witte man, hè? Dus het superioriteitsgevoel. En ik blijf ook zeggen, hè, Ik denk het wel trouwens, hè, maar ja, het is ook iets waar ze niet echt iets aan kunnen doen. Misschien voor deze komende jaren en tijd wel, omdat ze daarvan bewust moeten worden. Omdat, ja, er is gewoon white privilege. Zo moeten we ja, dat zeker. En, Wereldwijd. wereldwijd. Maar ik denk dat superioriteitsgevoel, van dat zij dus altijd meestal denken, om voorzichtig te zijn in de woorden die ik gebruik, dat zij het beter kunnen. Surinamers zijn lui, laat, Stereotyperen. stereotype. Ja, dat komt dan al. Zij kunnen het beter. En als dan inderdaad een Surinaamse maker komt, wat misschien een hele hoge kwaliteitsstandaard heeft, Mhm. wordt toch altijd een beetje onderschat. Het zou wel meevallen. Of, weet je, en Die peft er even tussendoor. het komt even tussendoor of denkt het beter te kunnen. En dat hebben we niet. Dan is continuïteit wat we nodig hebben, toch? Aan topproducties. Dat is wat ik bedoel. We kunnen het. Het wordt niet geloofd dat we Ja. het kunnen. Mhm. En dan op een gegeven moment, we zijn zo eigenlijk, dat denk ik hoor persoonlijk. We zijn zodanig goed vaak dat we zelfs voor die markt van hun kunnen produceren. Maar dat geloven ze niet. Dus zo geïnvesteerd zijn we in hun systeem, om het zo te zeggen. Ja. En als ik het niet zo snap, als ik iemand thuis, kan je het iets beter uitleggen? Wat je bedoelt? We zouden in principe, zij zijn makers, zij zouden gewoon een programma kunnen maken voor de Nederlandse markt, Ja. om het zo te zeggen. Ja. En Gewoon door analyse, het gewoon... als je niet leest, als je bijvoorbeeld de score niet leest, zou je nooit weten dat het personen zijn die het geproduceerd hebben, die Surinaamse origine hebben. Ja. Ook omdat misschien ze een Nederlandse naam heeft. Dus als ze de foto niet zien, weten ze niet dat weet je, het is gewoon een Surinaamse vrouw, een Surinaamse man die dat heeft Toch een geproduceerd. kwalijke zaak, dat. Ja, het is een kwalijke zaak. Weet je, er is veel werk aan de winkel. Wie moet het werk dat doen? dat we in ieder geval jumpstarten. Ja. En daarom zeg ik, zichtbaar maken met hetgeen wat je doet. Dat is echt zo belangrijk. Omdat tegelijkertijd fungeren we ook als rolmodels voor onze jongere generaties. Maar net wat Kwasi zegt, als je niet ziet wie het doet, als je de foto niet erbij ziet, dan verwacht je het ook niet. Maar er zullen ook mensen zijn die denken van, waarom moet ik dit nog steeds blijven doen? Ik heb dit al zo lang gedaan en ik doe het net zo goed als dat de rest het doet. ja, Maar ik moet nog steeds dit doen. Ik ben moe. ik kan me voorstellen. Ja, en toch zitten we nog steeds in die overgang van het zichtbaar maken. Ja. Omdat we nog niet daar zijn waar we willen zijn. Dus we moeten nu dus gewoon nog slikken, eigenlijk. Maar slikken Ik vind ik een beetje, ik denk niet slikken. Omdat ik vind dat een beetje negatief overkomen. Maar niet twijfelen aan hetgeen wat we doen. Want vaak is het ook zo, en dat is nog steeds een beetje zo, hè. Als de witte man zegt het is niet goed, willen wij ook vaak gaan denken van het is niet goed. Want dan worden we eigenlijk onzeker gemaakt. Ja, maar dat bedoel ik ook met slikken. Op het moment Dat dat moet je iemand niet zegt dat je niet goed genoeg produceert, terwijl jij weet dat het wel zo is, dan geef je zijn mening meer waarde, toch? Dus dan zou jij in dat geval iets omlaag moeten. Mijn vraag is dan altijd niet goed genoeg voor wie? Nee, maar dat zeggen we ook. Ja. Dat is mijn vraag altijd Ja. dan van, maar niet goed genoeg voor wie? Ja, maar we leven in die realiteit. Dus- dat hebben we net besproken. Ja. Dat als wij iets maken, dat het er net uitgepopt is, toch? Ja. Dus dat het geen vaste waarde krijgt, ook niet voor jou, ook niet voor jou. Dus dan is er iets dat daarin veranderd moet worden. Waarin wij moeten gaan staan en zeggen van, hey, deze realiteit, het bestaat in jouw hoofd. Maar als ik wat maak, dan heeft het dezelfde waarde. En je zou er ook gewoon van op af moeten gaan. Want dat hebben, denk ik, Surinamers ook wel verdiend in Nederland in de afgelopen jaren. In het Nederlands elftal. In de banenmarkt. In het helen van mensen. Dus ik denk, dat bedoel ik te zeggen met mensen die het beu zijn. Die zeggen van, oké, maar mijn moeder heeft het gedaan, mijn oma heeft het hier gedaan. Nu moet ik ook nog, doordat een klein gedeelte zegt,
dat mijn werk misschien niet goed genoeg is, moet ik het toch gaan bewijzen nadat ik het werk al heb geleverd. Ja. Ja. Hoe gaan we daarmee om? Ik denk maar hoe afhankelijk ben je van diegene om het te laten zien, om het te bewijzen. De realiteit is daarop afgesteld. Want wij praten hier nu over. Ja, we hebben nu andere kanalen. Er bestond een tijd dat je echt, misschien je demo ergens moet plaatsen en het wordt niet eens bekeken. Ja, ik ben naar radiostations geweest in het verleden. Real-time. Wij draaien die zwarte muziek niet. Ja. Maar het is wel een realiteit die wij accepteren. Hè? Ja. Maar nu nog toch niet meer. Althans, ik aan lang niet meer. Nee, we proberen het te veranderen. Ja. En als je het accepteert, dan ga je veranderen, toch? Of je gaat het... Ik denk dat we niet zit genoeg, ik denk dat we niet genoeg niet andere kanalen gebruiken die we ter beschikking hebben nu. We willen nog steeds op dat radiostation afgedraaid worden. Ja. Terwijl we genoeg voorbeelden hebben van artiesten, makers en creatievelingen die niet gedraaid worden op dat station, maar wel mensen die wel worden afgedraaid op dat station uitverkopen Creëer je eigen markt. in venues. Ja. Eigenlijk wel. En soms is 3/4 van het publiek lijkt niet op die mensen. Ja. En met het internet is het nu makkelijker te doen, wat je zegt. Ja. Ja, dus dat, weet je, voor mij is dat dan van, do we really need that? Moeten we blijven stoten aan die deur om erkenning aan te vragen? Of bouw je eigen osso. Ja, Enkel want niet. demi dape dan dami de. Nee, ik denk dat er genoeg andere... Het enige wat we wel moeten blijven doen is elkaar informeren. Dat. Ja. Ja, elkaar blijven informeren en ik denk die middenweg zoeken, want zo lees ik hoe ver in ons reageren. Weet je, dus we moeten gewoon die lobby, denk ik, is in het midden, moeten we plaatsen en dan moeten we gewoon, weet je, onze hand in die lobby en dan verbinden we, man. Want ik denk dat dat belangrijk is. Ja. Ja. Lobby na lobby. Ja, lobby. Ik zeg altijd love is love, weet je. En echte liefde kan geen pijn zijn. True.